Waak in dit boert net onder Diek bij Jistrum. Emmaus is een van de bekendste kringloopwinkels van Friesland. En met een goed doel. Het helpen van de armste mensen in Roemenië. De vrijwilligers van de vestiging Sint-Ljout en Jistrum zetten haar er met ziel en zaligheid voor in. Inspireert toch deze man, de Franse priester Abbé Pierre. Alle dagen ben ik hier zowat. Vrijdag is gesloten, zaterdag is gesloten. Nou, ik was vrijdag hier, ik was zaterdag hier, ik was gisteren hier zo. Nee, een beetje bezig, hè? Oh, ik kan mijn kleren. Dat is mijn hobby, hè, werken. Ik mag er werken. Hoeveel van die poen was hier, jong? Er komt hier van de school nog erbij in voor mij. De matras van die school en deken, want die hebben er hartstikke behoefte aan. Ja. Daar belde me hier over op. Werk je dit nog in, hè? Het voorste stuk gaat naar Campuso di Kempe. En dit gaat ook naar de Jos in Roemenië. En dat laatste stuk, dat is voor Turda. En al hier in Roemenië? Allemaal in Roemenië, ja. Waar komt dit nou bij? Dit komt van de Gediek. Van de Gediek? Ja. We gaan dat ook een Monkrijk laten. Dit hebben we nog van de Monkrijk ophellen. Ja. Dat is een oud meisje, die komt in Overhoezen, dat huis wordt leegmaken en daar mochten wij het mooie spul bij hellen. En dat hebben we dus nog correct ophellen van de man. Ik was sterk, zit vast, ja. Het is nou een heel gevrot, hè? Ja, zeker. Ja, we zitten dadelijk, we hadden die hele miljoen thee dadelijk weg. Maar als het leeg gaan, dan sorteren we het. Nou, die hele miljoen thee. Ja, je dat niet wijs. Zit je in de fut of mijn pensioen? Ik ben met pensioen al. Ja, dan met zomertijd dan ben ik nou een beetje de ferm hier en daar. En dan wordt het minder, dan ben ik hier en daar of 3 of 4 in de week. Ja. Want je had schilderwest. Ja, een gedeelte, ja. Dat wel mooi, hè. Maar hier en wij, mijn man, dat gezelligheid. Ja, ik maak graag hoe uit, ja, wie? En wat is er dan zo leuk om? Ja, ik vind gewoon het spel wat binnenkomt, het avontuur wat eruit binnenkomt, dat is het meeste ervan. Hè? Denk erop, ja. Dit is onze verkoopwinkel, zeg maar. Wat voor keer ben je hier al je Van alles. Van spijker, zeg maar, tot grote kasten en alles. Ja. Je bent tevreden, Janks, wat je verkeerd ben je me net. Ja, wat verkopen we net? Nou, dat is ondenkbaar. We verkopen hier van alles. Ja. We gaan richting Burgum. Daar maar waans wat wij hellen, maar voor die tijd dan hellen we wat fietsen op. Die we altijd voor de kleer zetten. Maar in de Terpstraat die fietsen over had, dan maak die naar Emmaus daar. En daar bij mensen die zullen die fietsen mee. En dat gaat dan op transport naar Roemenië. Wat te repareren is, dat maak ik dan weer. En dan, dat moet allemaal een beetje fatsoenlijke deur uit, hè? Dus dat bandenplakken, zadels opzetten, spatschermen repareren, al dat soort dingen meer. Die man die kan dat zelf net doen, hoor. Dat is te duur. En die man die maar in uren betalen worden. Dat is eigenlijk gewoon 4 duur, zeg maar. Dat is mooi dat wij dat wel kennen. Even een navigator aan. Een broodje. Burgum, ballen. Dat is het al hard. Oké. Ja, iedereen paraat? Ja. Zo, nou, maar die ook even. Jo, daar kunnen we wel staan. Ah, zo met mijn kop. Hey. Zo.
Nou is hij aan. Ja, nou, zo zei hij mooi. En breng je het zelf nog voort? Nee. Daar heb ik wel jaren gedaan. Ik heb zelf 16 jaar heb ik naar Roemenië gereden, elke maand. Ja, soms 13 keer in het jaar. En naar Polen en naar Hongarije. Nee, ik heb... Maar ja, dat vond ik wel jammer. Toen, ik heb hier een ongeluk met het oog gehad hier zo. En toen mocht ik zelf niet meer. Nou, dat heb ik wel een beetje... Dat heeft me wel een beetje zeer door. Toen zei we, dat mocht niet meer. Maar die voelt me nog jong en ik kan nog... Ja, want hoe oud ben je? Ik word dit jaar 83, zei de vriend net. Ja. Ja. Hier op beneden. Oh, hier is het prachtig. Moet beneden zien hoor nog. Zo'n armoede. Oh, jongen. Dan krijg je tranen in de ogen. En dan ga ik zien, hebben wij het dan goed. Hè? En wij, jezus, jammer hier altijd maar. Oh, we hebben het arm en wat zijn we rijk. Hè? Zo is het toch? Ja, en hij dat ik net dan, dat je al het spul te de hand krijgt, dat mensen het al hier samen voortgooien. Hier zo? Ja. Oh, dat begreep ik niet. Maar dat begreep ze daar ik niet. Hey? Ze zeggen altijd maar, jongen, die... Ja, kijk, dat is, ze zeggen, die Hollanders zijn rijk, want... Ja, ze denken, want ik heb ook familie, die hebben daar ook... Die denken, sommige mensen, die denken... dat wij zo rijk zijn, dat wij allemaal kunnen krijgen. Goud en we dat alle hier gratis hebben, maar zo is het niet. Hè? Nee. Nou, het landschap op zich, dat is hartstikke mooi. Wat dat betreft wordt het eigenlijk zeg maar verbloemd. Maar als je dan... en er staan ook hele mooie huizen, staan er wel in. En met hele mooie daken. Want dat zijn dan zigeuners die dus veel geld hebben inmiddels. Die hebben dus hele mooie huizen. Maar dan, als je dan verder gaat kijken, dan zie je pas de echte armoede. Ik ben zelf geweest en dan, we hebben hier dus een keuken. Nou, en die mensen die wonen precies in zo'n keuken. Daar slapen ze in, daar eten ze in, daar doen ze van alles in. En er staat daar het bed van pa en moe en de dochter die slaapt hier. Nou, en dan hebben ze nog 1,5 meter ruimte om te koken en te leven. Stukken zeilen op de grond, helemaal versleten, dat is niet leuk om te zien. En wat voor gevoel je altijd dat je daar nog komt bij mij zo'n vrachtwijn vol? Nou, dat geeft je gewoon een goed gevoel. Dan denk je van, je kan toch wat doen voor je medemens. Je moet een Emmaus hart moet je hebben eigenlijk. En wat is dat, een Emmaus hart? Ja, gewoon gevoel ook voor je medemensen die hier werken. En je moet er ook gevoel voor hebben dat je voor arme mensen bezig bent. Niet alleen aan jezelf denken, maar denken waar doe ik het voor? Dat is eigenlijk de drijfveer, zeg maar. Want kijk maar naar Gerrit met de vrachtwagenlaaien. Nou, die heeft gewoon een Emmaus hart. Die is niet kapot te krijgen, zeg maar. 82 jaar en nog vrachtwagen vullen. En, nou, kijk, dat zijn mensen die hebben echt een Emmaus hart. Maar het andere personeel ook, dat kun je gewoon zien. Die zien er plezier in. Die hebben er plezier in. En dat kun je gewoon zien. Wie stoei jij? Oh jongens, maak me goed, hè? Ah jongen, wij maken je lol hier zo. Hartstikke mooi. Ja, nu maar een beetje kijken erbij, hè? Ja. Ik maar één boom op een stap. Kijk, dat zien hoe ik een boom opkwam. Zo. Hij is erbij. Hè? Ja, kom. Ik heb het hoekje, dan Joost meteen wel. Ik vind het prachtig werk en ik kan goed met... Ja, hij lacht wel. Wij passen precies bij u, met ons beiden. Ja. Ik kan het mooi vertellen. Nee, dat dan. Ja. Nee, maar dit is eerlijk hier. Hartstikke mooi koppel en ben je met plezier. Ja. We hebben meer te willen. Ja. En we kennen goed vrienden, dat is belangrijk. Hè? Ja. Ja, weet je, maar een protje voor. Ja.
Ja, 42 jaar werk bij de ABN AMRO Bank. En wij reorganisatie, dat was eigenlijk al een voorloper van de kredietcrisis. En toen ben wij als groep van ongeveer 34 mensen om de 50 heen, 50-plussers neem ik het maar, ben wij er eigenlijk, voortschoot. Ja, hup onderkant. Aan de kant, PSN, nee, net al te vol, maar goed. En, Dan zie je je thuis in één keer. daar zit je dus. En dan eerst midden in december, dan gaat het wel een beetje door de tuin. Vermaak je wel. Maar ja, dan komt het op eerst, dan wordt het november, december, januari en dan wordt het meer waar en donker. En dan denk ik, ja, wat maak je nou eigenlijk wel? En toen gingen ze, correct in die tijd, gingen ze dus bij de inzameling van goederen van Roemenië, wat wij dan van dat dorp gingen we spul hoor en dat waar je dan heen bracht. Want dat kwam dan wel wat broken. Dat zat wel een beetje verkoper worden. Een vliegtuig en een auto, ja. Voor straat vrij, dat is voor de reis. Als u op reis bent, dan kunt u daar even kijken hoor. Ja. Het kan nooit goed keer genoeg, hè, wat ik begreep van de verhalen hier. Ja, je zet je wel in de streek dat ze echt, al dingen willen op je Fries kan. Hè? En dat mat je mat wat aan. Ze zullen net zeggen 30 euro erop en dat betaal ik. Dat ze eigenlijk nooit doen. Dan moet je er altijd 4 worden, want dan hebben ze het gevoel dat ze dus ontiegelijke korting krijgen. Dat is hier in het bloed van de waardmansies. Ja. Dan moesten wij als klaaieman even om wennen, want dat is bij ons in de streek net zo. Verzin je hem er nou weer op het hele winkelgebeuren en alles bij elkaar? Nee, al het geld wat verdiend wordt, dat wordt ook weer besteed. Zeg maar. En de vrijwilligers die hebben dan een kleine vergoeding, maar voor de rest wordt alles besteed. Ja. Want dat is ik net je oogmerk om beens te maken? Nee. We willen absoluut niet dat wij er zelf het personeel of alle vrijwilligers zeg maar, aan verdienen. Dat willen we niet. Nee, krijg ik subsidies? Nee, we draaien helemaal volledig op eigen kosten. Ik dacht dat wij alleen meubels op moesten halen. Waar komt het kleine spul nu vandaan? Dit was wat liedskwoord, zei die man. Hè? Oh, dat was hoogstens een doosje. Nee, het waren 12 doosjes. Maar hindert niks. Oké, dus even een lege kar. Per definitie zijn we geen christelijke instelling. We zijn een sociale instelling waar alle gezindtes welkom zijn. En christelijk zijn betekent naaste liefde. Nou, dat is wel wat natuurlijk heel erg belangrijk is bij Emmaus. Ja, het is dus geen voorwaarde om hier te komen werken dat je christelijk bent? Nee, ze vroegen aan mij van, ben je nu christelijk geworden bij Emmaus? Ik zei nee, ik ben sociaal. J'avais crié, vous les riches! De Franse priester Abbé Pierre is de groenlisser van de Emmaus-beweging. Een protte-Fransen zag hem als een held. In de oorlog ziet hij in het verzet en hielp Joden en verzetstrijders onderdoeken. Na de oorlog zit hij in het Franse parlement en lukt ze met lothond van de onderdrukten. Hij joeg zijn inkomen voort aan Eermen en Zwalkers, de slachtoffers van de Grutte Wenningneet in Parijs. Hij stelde zelfs zijn eigen huis voor daklezen beschikbaar. Door het inzamelen en verhandelingen van tweedehands goed konden deze mensen op eigen voeten staan. Abbé Pierre inspireerde mensen in binnen- en buitenland en Emmaus groeide uit tot een internationale organisatie. In 2007 verstoor Abbé Pierre op 94-jarige leeftijd. Oh, dus hij kon niet precies dat staan. Ja, goedemiddag Simon met Marie van Emmaus. De jongens zijn er rond 1 uur bij jou. Ja. Oké, zie je ze straks. Ja, prima. Jo, hoi. Goedemiddag. Kan weer spul helpen voor de... Van de Emmaus, ja. Dit potje dus, zei ik. Oh ja, nou ja, dit is plank dat kan later dan. Ik kan hier niet inkomen als hij die containers verkeerd zet. Maar hij kan nog wat schouwen nemen. Ja. De nieuwe familie hebben we ook hier, die hebben nog. Tante die hebben les naar Mellens gebracht. Van het ene moment van grutte kamer naar eigenlijk niks. Ja, zulke soort mensen zitten er natuurlijk ook bij, die komen uit. Ja. En dat spul rommen wij ook op. Van mijn tante heb ik oprommen. Op het ik roos erin. Ik denk, ja, dit is wat ik dan 2 keer in de week toch
Het is en blijft emotie. En dat vind ik toch wel het mooie erom weer. Ja, je moet er net meenemen hoe staat. Hey jongens, Jan, goedemiddag. alles goed? Ja hoor, prima gegaan. We hebben weer wat handel voor je. Mooi, Ja. mooi. Vandaag hebben we een stoelendans. Oké, Zie, alle verschillende soorten, maten en kleuren. dat ziet er goed uit. Het kerkelijke achtergrond, dat je dit doet? Ja, ik wil zeker ook achtergrond, ja. Ja, en ik wil uit mijn privé want we hebben zelf ik nog 2 adoptie bij. Zo'n en dochter uit Colombia, dus het zit er altijd wel een beetje in, zeg maar. Ja. Nou, wat is het wat bij de christelijke partij staat te zitten? Want ja, die wordt ook wel eens uitmaken nou in het huidige klimaat. Ja. Dat het juist wat meer asociaal is, als sociaal. Nou ja, ik zeg het persoonlijk, dat mag ik misschien net zeggen, maar die zei mij maar voor te kruisen van het CDA. Dus kruist die maar terug. Ja, Safir? Safir, denk ik dan persoonlijk. Ja. Maar het is altijd een zorgzame samenleving, dat weer de credo van het CDA. Nou, dat kan je rustig wel voorthellen op deze manier, want dat ben alleen maar degene die er nou zitten, dat ben gewoon dat gaat om een macht. En net meer om sociale gedachten die erachter hangen. Ik zei, ze wentelen nou alles op gewone mensen, kunnen zeggen. Je bent het makkelijkst te pakken, hè. Want die kunnen het mensen reageren. En dat zijn de gewone mensen die hier komen? Ja, die hier komen. Ja, want die krijg ik steeds minder te besteden. Zullen we maar beginnen? Ja, wie maakt het? Hebben we nog even? Ik word een oude, hè? Oh, dat weet ik niet ouder. Ik dacht net van hoe weer. Hij ook een M-house hart. Ja, in zekere zin al. Ik dat was toen de film zag van waar het heen gaat naar Roemenië, dan, en vooral heger op de richting Moldavië en zou het heen en dan, ja, ik ben heel erg ben ik komt trainen, die wel een beetje heen. Nou ja, dat is heel erg moeilijk daar. En dan maak je in je vrije tijd, wie had je nog wel welvaart, en dan maak je in je vrije tijd, dat vind ik het meeste wat er van is. Hè? De achterliggende gedachte van je medemens zou het heen. Ja, dan vind ik het mooi. Een zigeuner ghetto hier in Oradia. Ja. La ce clase ești? A doua. A doua. La bine. Dar de ce săptămâna viitoare ai redus? Da. Bine? Da. Na, sehr. Wir müssen ein wenig diese Leute... De pijpen in. Zie je waarom? Het is niet te harde hier. Zo vreselijk koud op dit moment. Wij komen met grote ster van 9 kinderen. En ja, meer eigenlijk, maar er zijn nou tweelingen die zijn doodgeboren. Maar mijn vader die was gewoon arbeider. Die werkte bij de grote kanaal vroeger, daar bij de Starkenborgkanaal. Die was uitzetter, die is later uitvoerder worden. Nou, en ik heb eerst een boerenknechtje geweest. En ik heb bij de organisatie TOT gewerkt. Maar ja, daar kregen we toen ook geen geld. Wij waren ook... Organisatie TOT, het was het aanleggen van die bunkers. In Ja, juist de organisatie TOT was dat, ja. Dus je had al bunkers gebouwd in oorlog? Ja. Ja. Ja, we moesten van die tankramen bouwen, van die tankramen maken. En zei die Duitser tegen mij van, doe kleine man met die korte hoes aan. Hij zei, je moest arbeiden, dan bekomt er geen fressen, zei hij. Ja, nou, dan kijk ik zo weer gewoon, nee, door die armoede van ons. Ik denk dat dat ook een klein beetje in zit om dat werk te doen. He? Je weet wat armoede is en om andere mensen te helpen. Jongen, dat is mijn grootste geluk wat er is, om dat te doen. En daar doe ik het nog. Maar nou kijk, het hele zware, heb je zien, ik een zware stoel lekker wat boven neergezet. Maar eigenlijk moet je dat niet doen. Hebben jou nog met waanden? Ja, dus krijg je hem vast zeker, hè? Maar dit spul is alle keren beschadigd of heel smarrig. Daar kennen wij niks meer mee. Dat is net kapot, net meer verkocht. Ik alleen dat maar een
een scherfje ouw, dan krijgen wij er niks meer mee. He? Soms dan denk je wel, het is schande, maar het maakt gewoon. Maar dit spul wordt alle keer ophellen door een mevrouw. En die broekt het om een dik te verhutsen. Een oprit naar haar huis. Dus het wordt alle keer wel hergebroekt, zeg maar. Dit ziet ertussen? Ja, zit in poeder. Ja. Prachtig mooi. Mooi, achterkant is heel mooi. Ik vind het prachtig, zo'n streek achter. Zo net zoeken. Ja, mooi. Waarom zo'n meestingsheids voortgang? Oh, die trouw maar één keer, hè. En dat was een voort. Ja, maar hij had toch een hele mooie... Ja, maar er was net had er wel een oor niet trouw, denk ik. Kan ik wezen. Ik hier in de winkel best naar een zak wit. En ik heb een ben hebben verletten, maar die vindt ze net niet mooi. Nee. En dit is toch weer mooi in de winkel. Ja. Ik heb een verkeerpje. En wat vreeg je hem hier nog voor? Nou, misschien de ronde 150 euro. Ja, maar een keer niks En om. wordt het te laag, dan zak je wel wat met de prijs. Je ziet ook net smarig, hè? Nee, die is heel mooi. Ja. Kun je nog eens vaker trouwjurken zien? Ja. Jawel, ja. Ik had wel eens in zo'n jaren. Ik heb mee op een foto kwam, even de reclassering. Toen zei ik, volgens mij met trouwen. Ja, wat zei je? De jurk. En toen zei ik, die foto had ik op mijn kantoor en toen weet er wat van zei. Toen zeiden ze wel, nou, dat meer als de mooie vrouw, die is toch? Maar die zei, ik let mooi de woorden. Ja, is dat zoeken? Ja, best. Ja. Zie, ik heb een brace om, hè? Hey, Of van de heup? aan mijn heup. Ja. Een hele dikke brace met ijzer. Dat ik ben dood ik zo vlug en dan spring ik weer naar beneden, maar dat doe ik nou niet. Hey. Nou. Het is nog een taai, maar zit je daar liever iets in heuper in, dan wil je net wijden slaan. Nou, sterke jongens. Maar even met omhoog komen. Mooie matrasjes. Ik ben wel hele breed, nog niet? 90? Ja. Zie, normaal hebben we een dikke stok en dan drukken we zo door. Staat tro, hè? Nou, dan moet ik het trappen al. Kijk, ik kan niet springen, hè? Maar dat ding zit met de week, hè? Hè? Ja. Zo, nou. Je kan wel in het circus. Ik kan niet zeggen, ja, joh, maar ik kon... Ja, ja, daar zie je. Nou, ik vond me goed. Alleen, ja, ik had twee heupen, ja, 2 nieuwe heupen. Nou, ik heb vroeger een hartoperatie gehad. Ik heb een longziekte, maar ik werk altijd terug. Ja. Net zo lang als kind. Dus ze zeiden hier altijd hier bij me, zeiden, Gerrit, die steert hier in de hand naast. Toch zitten wel vlekken in, zie je toch? Dat lijkt net zweetplek. Maar die hoezen kennen eraf, hè? Die kerst wassen. Ja.